het lopen door de bladeren, het horen van de takken, alles, het geeft rust. Dat vind ik het mooie van de natuur. De kleuren, de geuren, essentieel. Als het alleen maar beton is, dan, is het, dan stroomt het niet, dan is het, ja, houdt het op. Het is iets wat mijn bedrijf hier mogelijk maakt. Zonder natuur was er hier ook geen biologische melkveehouderij. Natuur is zeker spannend, want je weet met vogels kijken nooit wat je tegenkomt. Ik kijk, gaat weer een grote bont specht. Die vliegt weer langs. Gaat de boomvalk weer. Ja, is echt, echt heel leuk hier hoor, wat je allemaal tegenkomt. Als ik bijvoorbeeld op mijn dakterras zit, hoor je de stadse geluiden, maar ik hoor ook het ruisen van een enorme ratelpopulier die achter mijn huis staat. En dat contrast, ja, dat vind ik wel echt genieten. De natuur heeft zijn eigen gang. En je kan er wat in proberen te sturen, maar uiteindelijk bepaalt de natuur zelf wat er gaat gebeuren. Maakt dat het ook nooit saai wordt. Het is zo mooi en het geeft ons zoveel. Maar dat wordt mijns inziens wel ondergewaardeerd en te veel bepaald. Terwijl je natuur niet kan bepalen. Goed zo. En soms is het ook heel stressvol. Vroeger bijvoorbeeld geelgoorzen in de duinen. Nou, je ging naar de duinen, je had geelgoorzen. Die zitten er nu niet meer. Lepelaar broedt alleen in Nederland en dan verder in Noord-Zuiderzee. Het is echt een hele speciale vogel, hè? Maar het is toch wel erg leuk dat we toch weer een lepelaar zien. Als ik zo bezig ben in de natuur met mijn dieren, dan overvalt je af en toe wel eens een gevoel van, ja, ik maak onderdeel uit van een groter geheel en ik ben daar een heel klein schakeltje in. Nou, jagen is eigenlijk wel 90% van mijn natuurbeleving. En dan is niks meer belangrijk wat ik aan stress voor zaken had liggen. Dan is mijn hele batterij weer opgeladen. Het is niet zo dat ik langs een boom loop en denk, hé, ik voel hem. Maar ja, wat ik voel is dat het gewoon dat het me goed doet. Nou, zo'n lepelaar, dat voelt echt als een beetje, joepie.